je met de hand op een nappen. Maar de nappen op de hand, denk ik. Doet je erop? Werk met mij. Big hair, don't care. Oh, tjibbe, wat was mooi. Ik ben mooi. De auto zit vast. Even scoren. En je bent al die mensen in het gaan natuurlijk. En wat je door? Wie weet het niet. Nou, de eerste ding staan. Die zijn er toch wel wat weinig op de grote route. Maar er komt eigenlijk nog wat mensen weer het vult echt wel op. Je ziet nog hier. Dus de tafel komt volgens mij wat meer in. Vult het gauw op? Vult gauw op, zei hij, dan komt het goed. Ik zei van deze kant chillen, want ze geven filmen vanuit de gas. Hey, zaken! Zaken is er. Opa had even zaken in het voetbal geweest. Dus volgens mij wordt dit wat het shot van hier, zeg maar. Nou, dat lijkt het wel heel mooi. Ik zal de cadeautjes aan hem te plak zetten. Het is droog, dus het kind. Hier met de hand op een nappen. Maar de nappen op de hand, denk ik. Auw. Hey, zaken. Hoe is het? Hoe gaan we bouwen? Ja, 14 in Oei. Maar Eentje gemaakt. Ja, echt? Ja, En wie het leuk? ja. En toen ik scoorde, die wilde in de goal en toen wilde ik mijn noppen op mijn voorst. Auw. En hoe gaat het nou met de hand? Goed. Oh, oké. Toets je erop? Werk met mij echt vroeger. Hoe is dat? Ah, super. Was leuk? Ja, dat was erg leuk. En hoe is het? Ah, mooi. Ja, dat scoort. Zo, nou. Ik moet het naar de kapper. Dat hier. Mem had nog wat olieballen. Dan hebben we het meeste kleed, denk ik. A few moments later. Nou, big hair, don't care. Machtig. Ze hadden extra goed de krul erin zetten. Dus ik erin ook krijg de Bichauwtje wij van Hare Majesteit. Die had even flink bezig geweest. Want nou ja, ik ben daar natuurlijk in Waar en Wien. Dus het zal nog wel een beetje inzakje. Maar zet ik hem nodig in ieder geval even een heel bot in. Dus ik vind het altijd zo cool. Ik hou zo van krullenbosk. Dus ik hoop je net op een dikke plensbui. Want dat kan het net gaan natuurlijk. Maar nou ja, het is sowieso wel een stootje. Dus dat is mooi. En dan maak ik zin dat ik weer in de theatertuin kom. Want dan de eerste komen ze al. Want het is nou Jelde 1 en nou ja, vanaf 1 uur is het echt in de smink. Dus nou ja, het kan alweer weer correct. Ik ga op naar de theatertuin en ik neem je hem dus vanmiddag mei in, op de filmset van de Kriesclip van het Chitslag. Oh, tjibbe, wat was mooi. Ik ben mooi. Oh ja, was nog volle mooier. Dat bedoel ik. En ik ben helemaal in kleur, jongens. Ik zal even een sminkje opsmieten. Hoop je krijgt zo'n mooi tjibbe. Ja, wel mooi, hè? Mooie lijntjes. Ja, wel mooi. Oh. Nou jongens, we zijn klaar voor de eerste scène. Iedereen gaat nog naar de locatie daar. Heeft iedereen binnen? Ja. Vakken komt er aan. Oh, Tjibbe. Tjibbe. Waar is Tjibbe? Achter de shitzaak. Ho, ho, ho. Kijk eens maar een biepaak zitten. Vakken de tanden daar. Paken met de Kriesman. Hé, met de Kriesman. Oh ja, dat is net te paken. Hoi! Hey, daar ben we. Net de wierbeuren, hè? Aan wie het koude voet. Oh, je bent gewoon er ook bezig. Met versieren. Hey, op naar de eerste sap. Ja, dat ben je verbied. Klimmer hierin, nou jongens. Yeah. Ho, ho, ho. Nou, we zijn alles klaar aan het maatje. De BM die gaat naar het bos daar. De neus, maar toen gaat. De neus, wat ik ga die wat ik aan opzet. Dan maakt onderding dat ding, denk ik. Hoe onder dat ding? Nee, gewoon staat daar. Er helemaal omheen. Zo wat. Oh ja. Het moet zeker wat beter zetten. Ja, best. Het is ook En ik wel leuk hoor je dat ook op beeld. Oh. Nou, wist je raal. Ja, is zo. Ik denk dat het eronder mag namelijk. Wat dan? Kies hem al wat erbij onder haar en dan doe ik hem alleen nog op die neus. Ja, dan is mijn shirt. Ja, ja heel vol. Maar hoe? Ja. Ja, dat ben ik. Ja, in de camera. Ja, dit is Hoe komt er aan? Oh, dat vindt er wat spannend natuurlijk. Ja, die hoef vindt die sneeuwmachine spannend natuurlijk. Ja, hè? Ik kan niet meer gewoon. Dat
Ik wil graag een rugzak, een ruggevoel, dat is in het midden van de auto. Ja, precies, een rug op de as. Daar gaan we. Wacht zo op de actie. Actie. Ja, door jongens. Kom maar. Daar komen ze hoor. Ja, ja. Super jongen. Friesland zit erin. Stop. Stop. De auto zit vast. Even scoren. Aan het paksman. Ja, ja, daar weten we. Ah, jongen. Ja. Mijn bed even van het toneel. Ho, ho, ho. Oh, dit Dat komt niet goed, hè. leert je hoofd. Nou, we zijn touw aan de scène met de band. Hele hectiek, maar het komt klein. Ze zitten er al hier op kleed voor. Dit is leuk. Actie. Actie. Hier even moois. Hé hey, jongens, hoe vind je het? Kom hier zitten, hè. Oh, hallo. Ah, goeie. Ze is er op het hobbelhinder. Nou jongens, we hebben hier een volgend shot. De auto komt nog aan zijn oren. Die zitten daar. En daar is de familie. Ze komen door jongens. Ja, kom op. Hier bovenop. Ja, hier dan maar jongens. Ja, yo. Hier er al. Ja, als het valt boven water. Ja, mooi bien kunnen. Actie. Actie. Ja, zeker. Hey. Oké, stop. Stop. Doen we nog een keer. Dat ik smieën krijg. Is het mogelijk? Even dat ding aan onder je jakkerie? Snierenbie. Waar ben je? We ben hier in Broekste Waard. Ja. En je bent al je meesken in het die gaan snap er niks van. En wat hier door, wie weet het niet. En iedereen is in green, maar reed. En de Christmas net. En een Christmas. Snap je het nou? Nee, nee. Waar dit, jong? Waar dit? Waar dit? Waar die man? Dit is die man die sneeuwt het vlees. Die man met die grote jas. Man met de grote jas. Nou jongens, wat een leuke dag hebben we gewoon. Hè? Van alles, mij maak al je verschillende scènes in. Het reinde wel een beetje. Ja. Maar het wie wel heel leuk, hè? Ja. En wij die alles. Al je snier. Ja. Sneeuw. Nou, nep snier. Chips. Chipsnier. Ja. Ja. Hé jongens, wij zien ze. Nou, Een leuke vlog. Abonneer je en zet een blauw toen kom heen. En via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. En dan naar je chatvlog. Hey! Het ging vooruit! Het ging vooruit! Het ging vooruit! Het ging vooruit!